een belangrijk moment zondag voor soul. Hun nieuwe EP Breaking the Wave werd namelijk aan het grote publiek voorgesteld. Ja, eindelijk is zij in het echt en dat is wel heel erg fijn dat het moment nu van presenteren er ook mag zijn. We hebben al geschreven voor corona, tijdens corona en een stukje daarna en ja, door omstandigheden heeft het nu dan bijna 4 jaar later hebben we het concert gehad op deze mooie plek. Ja, want jullie hadden al een EP klaar liggen, die is gecanceld en dan zijn we opnieuw begonnen. Dat klopt, want we dachten ja, we zijn nu verder en ja, we hebben nieuwe nummers nodig wat nu beter bij ons past. Maar dan kom je er eigenlijk achter dat je eigenlijk nooit klaar bent en je altijd in ontwikkeling blijft. En dat er eigenlijk nu alweer een nieuwe zou je nu alweer een nieuwe klaar willen hebben. Maar nu gaan we eerst lekker genieten van Breaking the Wave. You were in front of me, what do you see? You were in front of me, what do you read? You sit and look in my eyes, how do you read? How do you know how I feel? Eén nummer heet ook Breaking the Wave en gaat vooral over patronen doorbreken en lekker meeflowen met wat er komt. Ja, vertel eens, patronen doorbreken, heb je zelf meegemaakt met de band? Nou, ik heb een poosje in het ziekenhuis gelegen en ja, dan blijf je een beetje in die bubbel hangen. En op een gegeven moment dan denk je, oh ja, leven is meer dan die 4 muren. En dat je er zelf ook weer uit moet stappen en moet ondernemen om weer lekker jezelf te worden. Ja, en behalve dat het een hele leuke happening was, was er ook een lach en een traan. Met name het nummer over Sanne. Want je kon speld horen vallen. Dat klopt en daarom hebben we hem ook unplugged gespeeld, zonder versterking, gewoon heel clean. En a cappella stukje nog, ja, echt terug naar de basis om het lied te laten spreken. Ja, het is mooi dat Sanne deze tekst heeft achtergelaten, zodat ze nog muziek kan doorgeven om te troosten en dat ze er toch fysiek ergens toch bij is. Hij heeft 3 jaar geleden een lied geschreven. En daarin heeft ze eigenlijk haar strijd om zeg maar, de volgende dag weer te halen beschreven in een lied. Dat heeft heel lang op de plank gelegen. We hebben altijd tegen haar gezegd van goh, meid, laat er een nummer van maken. En toen zei ze eigenlijk gekscherend, ik ben toch niet dood, nog niet dood, zegt ze. En toen het eenmaal zover was, hebben wij eigenlijk ter ere van haar toch gevraagd om die woorden om te zetten in een lied. I've been sitting here for some times, can't stop thinking about those happy times. Really people and fun the times left me alone, alone sometimes, alone for time. Nu is de EP dan, gaan jullie op tour? Ja, dat was bij de vorige keer wel de planning. We hebben nu nog niks op de planning staan, maar wellicht dat we kansen gaan zien of dat we kansen aangeboden krijgen. Dat zou natuurlijk heel mooi zijn.